Dan raak ik nou ook niet terug in de oren. Ja, dat is ook gezien hoor. En dan de valk, en zie je de valk zetten. Ja, nou dan gaat het even weggebracht worden. Dat kan we kijken. Nou, rustig. Mogen wij? Ali. Mogen wij zijn? Je kunt hem erop tillen. En wij mogen alleen rijden. Ja. Mag ik weer? Mag ik zo? Nee, kom op. Rij je, Sil. Nee, nee. Reis door, Menno. Kom maar. Jessica. Gaan we dan niet op? Nee, dat is de eerste keer en dan mag je me Daniel! Niet zo hard. Dan rijdt ze rond. Nee, hoe jij die met die witte haren? Nee, die gaan nog twee kanten weg. Nee. Ik ga er weer met z'n allen lopen. Ja, lekker met je. High five! Ja, dan moet je mijn hond niet vasthouden. Hij zullen wij vastrijden? Wij maar, hè. Bandje wat